overkomt, 2021. Jullie zijn zeer sterk. En je hebt hetzelfde amount krachten voor this year ook. Alrighty, we hebben 4 weken in deze maand. De eerste week is transition, water. De tweede week is aan aarde energy. De vierde week is vuur. En de laatste week is lucht. Nou, de laatste week is waar je lucht binnenkomt. Nou, je stabiel is emotional. Emotional instability in this month. Omdat je bent op zoek naar innerlijke krachten om even issues, problemen, situatie te balanceren uit. Dus, wanneer we bekijken en realiseren wat het is en hoe bepaalde issues en emotionele situatie affect ons, dan weten we. Sommige van jullie hebben some sort of a problem issue waar je staat in een droomstatus. Dat komt tot een einde. En dan je gaat even realiseren dat sommige van jullie had some sort of a issue met je schoonmoeder. Dat is een stiermaak of steenboog. En deze persoon heeft zijn rug gedraaid naar u en je partner. Dus is de moeder van je partner. En deze vrouw heeft een relatie. Maar de partner, dat is deze vrouw moeder, gaat je verlaten vanwege doordat je partner komt achter dat je hebt creëerd heel veel issue voor zijn moeder. En om de moeder niet kwijt te raken, die laat je even los. En ik realiseer dat de eerste week, jullie weegschaal mensen gaat even realiseren dat je partner cut je los. Daar het is. Dus jullie weegschaal mensen, je partner ga je los om de moeder blij te zijn. De partner gaat je een eind hier brengen naar de relatie vanwege doordat hij of zij wil de relatie met zijn moeder of haar moeder even bouwen en ze maakt een beslissing daaraan. De tweede week is de week van liefde en materialistic stability. Some sort of a liefde tussen u en vrienden zijn uit of there's some sort of a instability. Misschien deze relatie komt tot een einde. Some sort of a informatie, some sort of a situatie dat is gebeurd in de maand van december. Besloten iemand some sort of a vriendschap tot een einde te brengen. Whatever the reden is waarom deze persoon heeft this besloten. It is the reden en ik zie now je gaat even realiseren dat het is tijd om even deze droom even wakker te worden uit of een droom en realiseren dat deze droom wordt niet in vervullen. En het is tijd dat wake up. Een wake-up call kom op voor jullie weegschaal. De derde week is een vuurweek. Je bent een luchtmensen, vuur en water. Some sort of a huge emotional situatie, problemen. Huge emotional problemen kom op in de derde week. Ik kan issue met je moeder, ik kan issue met je studie, ik kan issue op de werkvloer, maar huge emotional situatie komt op in de derde week. Some sort of a tower moment waar je komt achter dat iets dat je hebt geopend gaat niet lukken. En het is best wel goed omdat nou je bent van op de hoogte en nou je realiseert dat some sort of a droom dat je hebt wordt niet in vervulling vanwege doordat some sort of a immoral issue en situatie. Ik ken aan jullie of ik ken van buitenaf, maar je gaat even realiseren dat dit gaat niet lukken. En je gaat even wakker worden in de derde week. De derde week kan je even realiseren, wow, oké. Maar
Ik zie als je gaat naar de vierde week, waar dat is een veel betere week voor jullie, is dat je zit constantly aan te denken aan de verleden. En het is alsof het is tijd om de verleden achter jou te verlaten. Vanwege dat de verleden is het verleden. Je moet nou naar de toekomst even gaan bekijken. Dan we zien een situatie van de vierde week is waar sommige van jullie gaat een studie aanpakken of een studie opnemen. En je gaat even de geestelijke kanten om te gaan studeren, de astroloog en dat soort van situatie, om even informatie bij te komen. Dan ik zie met de emotionele instability leer je om empathie te krijgen. Dus groen en Archangel Raphael. Dus groen is genezen, maar ook financial stability, maar ook empathie, de genezen van de hartchakra. Dus Archangel Raphael, riep Archangel Raphael op in januari, vraagt hij om in je oren te staan en beschermt je met zo'n groene genezen energie. En vanaf dat dan gaat ze best wel jou even beschermd in een zeer positieve manier. Dat ze gaat je beschermd om even door deze maand door te komen. Dus vraag voor genezing, ook als je bent niet ziek. Dat betekent dat als je vraagt voor genezing, het gaat een soort van een double shift of bescherming over je oren even gaan zetten, oké? Het is goed in de maand van januari om te vragen om divine genezing, En als je vraagt voor divine genezing, dat genees je om even te beschermen je van deceptive outside frequency and energy. Dus het is een emotional instabiel maand voor sommige van jullie. En voor sommige van jullie, het heeft mee te maken met vriendschap. Het heeft mee te maken met eind van relatie. Het heeft mee te maken met je winsten en je droom. Is in de lucht. Door invloed van andere mensen creëer zoveel issues, problemen. Dat, weet je, laat je deze dingen is door de lucht nou. En je hebt geen balance en instability in je world. Dus de maand van januari is waar je gaat even realiseren die emotional imbalance dat is gespeeld. De emotional situatie dat is... Dat je moet er even aan gaan werken. En realiseer dat je moet voor jezelf even gaan opkomen. En jezelf even gaan iets nieuws gaan leren. Omdat sommige van jullie misschien komen in de maand van januari. Waar je contract is niet extended. Dus in de tussentijd dat je bent op zoek naar iets. Dan ga je jezelf iets gaan leren. En dit is zeer positief. Omdat je komt uit rijker... en wijsheid en wetenschappen. Oké, leren het. Zit daar niet, oh, mijn contract, laat los. Je hebt gewoon genezen en de karma tussen u en je vormige werkgever of werknemer. Dus laat het los. Het is geen tijd om te zitten en te niksen. Het is tijd om jou te realiseren. Ik heb bepaalde emotionele situatie. Ik heb genoeg wijsheid dat ik kan anderen helpen. Ik kan best wel onderzoek doen en help anderen te creëren een betere stability voor mijzelf, maar ook voor een ander mens. Dus het is niet een maand dat je gaat even janken over gespilde melk. Het is al op, weet je, het is al gebeurd. Het is al gebeurd. En doordat het is al gebeurd, je kan daar niks aan even doen. Maar je kan proberen even een beter stability of een beter mogelijkheid te creëren voor jou in de tijdlijn. Dus laat los van de situatie dat wil je loslaten. Omdat als mensen wil
relatie behind is dat de karma is over. Als vriendschap behind is dat de karma tussen u en de vrienden zijn over. En sommige van jullie zeggen, ja, maar ik hou van de persoon. Ja, maar als de persoon heeft gehouden van jou, zal de contract en deze issue en problemen zal niet opkomen. Dus daar moet je vanzelf gaan even realiseren. Je kan vast al een vals plakken aan iets, maar als die mens en de mens wil niet dat je bij zich of open naar jou naartoe. Er is niks dat je kan doen. Dus niet vergeten. De volle maan lezen is uit. Ga even kijken, je volle maan lezen. Kijk de eerste week, tweede week, derde week, vierde week. Dat gaat jullie helpen. Ik ga het even zeggen. Namaste. Tot volgende week.